Mijn naam is Kelly. En ik heet Shaver. En wij zijn hier gekomen op 21 maart. Wij zouden hier komen voor vakantie, familiebezoek en ziekenbezoek. En uiteindelijk kreeg ik 26 maart in de avond pijn onder in mijn buik. Achteraf bleek het weeën te zijn, maar dat wist ik niet omdat het mijn eerste kindje was. Ik was op dat moment 26 weken en op 27 maart 's ochtends stond ik op en had ik bloedverlies. Waardoor wij dus een dokter hebben gebeld, die kwam ons checken. En toen bleek dus dat ik met spoed naar het ziekenhuis moest. Het was denk ik een uurtje 's ochtends of 6, 7 toen we erachter kwamen van het is niet goed. We werden gelijk naar het ziekenhuis hier begeleid. Er was ook netjes een bewaker aanwezig die ons naar de verpleegkundige hulp had begeleid. En toen ging het eigenlijk allemaal heel snel. Ik bleek dus in de weeën te zijn en ik had al ontsluiting. Ik werd aan infusen gelegd, medicatie toegediend, alles erop en eraan. En uiteindelijk ben ik 11 bevallen van mijn dochtertje. En het was dus een premature kindje, 26 weken oud. Ze werd gelijk overgedragen aan een NICU. Papa die is met haar meegegaan. Ja, misschien kan papa vertellen wat daar verder allemaal gebeurd is. Ja, toen hebben ze haar bij de tube naar binnen gebracht, zodat ze kon ademen. En we zijn echt heel goed begeleid door de dokter Ecurie. Ja. Die heeft ons ook gelijk verteld van dit zijn de risicofactors, wat kan fout gaan en wat niet. En dat we echt dag na dag moesten gaan kijken van hoe het met haar ontwikkeling zou gaan. Ja, ze noemen het echt een rollercoaster. Ja. Dat is wat we tegemoet zouden komen. En ze waren gelijk heel straight van we kunnen nu nog niks zeggen. We kunnen niet zeggen het gaat goed of het gaat slecht. Het is gewoon stabiel. Ja, en uiteindelijk dag bij dag zijn we heel goed begeleid. Altijd netjes op de hoogte gehouden. Ook gewoon heel eerlijk van dit en dat is er aan de hand. Ze had op een duur een infectie en toen zei ze ook van het gaat niet zo goed met Shania. En naarmate dat de tijd verstreek, werd mijn dochtertje steeds sterker en sterker. Maar hier op het eiland was natuurlijk totale lockdown, dus de bezoekuren die we hadden was echt maar minimaal. We mochten maar 2 uurtjes per dag bij onze dochter zijn. Maar uiteindelijk heeft de NICU een hele mooie oplossing gevonden door een WhatsApp aan te maken. En via de Ronald McDonald hebben ze elke dag video's gemaakt voor ons en naar ons toegestuurd via de WhatsApp. En ze hebben ons heel goed begeleid ook naar de volgende stap. De volgende stap was de high care. Daar heeft onze dochter denk ik een weekje gelegen. Een week ongeveer. Ja, en ook heel netjes alles uitgelegd hoe het hier gaat, wat er gaat gebeuren. De mensen hier van de high care ook echt. We konden elke dag bellen. We konden op het duur meer langskomen. Toen uiteindelijk is ze dus hier op de kinderafdeling beland. En vandaag is de dag dat we naar huis mogen. We vliegen vanavond om 9 uur. En ik ben natuurlijk de NICU heel erg dankbaar voor alles. De goede zorg voor onze dochter. Het rennen wat ze voor de kindjes doen natuurlijk. We willen sowieso de high care, dokter Ecurie en al de medewerkers van de NICU en de kinderafdeling echt heel erg bedanken. En ze leveren echt topwerk. Ze zorgen echt heel goed voor de kindjes. Ze zitten er ook echt bovenop. Dus we zijn echt heel tevreden. Ja, zeker. Ook wel met de Ronald McDonald. Echt. Die mensen hebben ons heel goed gesteund. Zoals ik al zei, ze maakten elke dag een filmpje van de kindjes. Die werden netjes via de WhatsApp toegestuurd. Zodat we toch wat meer konden genieten van onze dochter. Ja, en we willen gewoon echt iedereen bedanken. En we zijn heel tevreden.